Dus ik ga eerst zeggen, ik ben Tabitha. Ik heb 4 jaar geleden meegedaan aan de eerste Idool-editie. Dat was Idool 2003. En sindsdien heb ik eigenlijk mezelf een beetje op de achtergrond geplaatst. Ik heb veel ervaringen opgedaan, dus op podium, trainingen gevolgd. En eigenlijk afgewacht tot het juiste moment aangebroken was om terug te komen. Mijn nummer heet Rumor Has It. En het is eigenlijk een zeer vrolijk popgospel getint nummer. Het heeft een lichte Stevie Wonder feel. En het gaat over een ontluikende liefde die... Ja, op het einde wordt die dus beantwoord. Dus de liefde wordt beantwoord. En gedurende het nummer voel je eigenlijk de kriebels door je buik. En dat is altijd zo bij een prille liefde natuurlijk. Het is sowieso een andere wedstrijd, Eurosong, omdat we eigenlijk hier gaan voor een land te vertegenwoordigen. Bij een idoolwedstrijd werden ook genres opgelegd. En bij Eurosong kan je perfect je ding doen. Het genre kiezen dat je zelf 100% ligt. Ik denk vooral door het genre. Ik denk niet dat er al een nummer is geselecteerd geworden of ingezonden voor België met het genre wat ik nu ga brengen. Dus zoals ik al zei, met die popgospel feel, die soul... als ik dan een tipje van de sluier mag lichten met mondharmonica erin. We gaan ook wel puur voor de zang, dus ik heb 5 backing vocals achter mij staan. En ik denk op die manier gaan we wel proberen origineel te zijn. En ook, we gaan toch wel nog proberen wat speciaal te doen, grafisch gezien. Servië. Ik denk dat er ongeveer iets meer dan 10 miljoen inwoners zijn. Wat gelijk België, hoofdstad is Belgrado. Zij hebben hele goede tennisters, Jankovic, Dokic, Ivanovic. Zij hebben enkele jaar geleden Montenegro daarvan onafhankelijk geworden. En nu, jongstleden, zijn zij ook met Kosovo in het onderhandelen, want zij willen ook heel graag onafhankelijk worden. En vorig jaar heeft dus, want dat is een hele moeilijke naam, Marjan Serifovic gewonnen. Voilà. Ik moet eerlijk zeggen, omdat ik wel gemotiveerd ben om natuurlijk, als je meedoet aan een wedstrijd, dan wil je ook winnen. En ik wou toch wel weten het land waar dat nu doorging, ik wou daar wel een beetje achtergrondinformatie over hebben. Oh, ik weet nog één ding. De vlag bestaat uit rood, blauw en wit.